kijken, wij zijn inbound LMAP met de corrected altitudes set. Ja, het pad komt eraan, dus we kunnen eventueel nog even wachten. 2000 voet voor further descent. Misschien het meest actual weather update nog even downloaden. Daar komt het pad. Mooi. Daar komt het weer. Ja. Kan ik deze weggooien? Jo. We waren in de tas. Runway U08. Hij is nu wel meer naar de baan gaan draaien. Dus 050 met 140 knots, 5 knots. Check. Broken at 3000, view at 1200. Nou, dat moet mooi zijn. Ja. Min 1, dus iets 1 graadje warmer geworden ook. En verder wet vanwege de sneeuw. Check. Ze hebben er overheen geplast. Zodat ze in ieder geval... Moet ook gebeuren. Good morning, Ocean 7 Alpha, passing flight level 15. Ocean 7 Alpha, München Nado identified. What level can you reach over at Umtex today? Hier wil ik niet echt heel veel hoog. Of, als je hier hoog zit is ook Ocean 7 Alpha, we are able flight level 270 over at Umtex. Ocean 7 Alpha, Roger, climb flight level 270. Climb flight level 270, Ocean 7 Alpha. 4 kilo, descent flight level 150. Roger, descent flight 150 tot 4 kilo. Kijk. Ja, ik vind ETC is echt goed hier. Onze Innsbruck is het goed. ETC. München is ook heel goed. Wel goed, ja, absoluut. Ik denk altijd wel mee. Ocean 7 Alpha, climb flight level 310 and course Umtex 250 Orbach. Climb flight level 310, Umtex flight level 250 Orbach, Ocean 7 Alpha. 4 kilo, call Innsbruck 128, decimal 975, goodbye. 128, 975, bye-bye, 4 kilo. Yeah, info. The wind is above our tailwind limit, then we'll do the visual. If not, then we'll just continue to land with the max tailwind allowable, speed of 93 knots. Of course, tower is completely informed and they will update you any second when you need it. Presently 080 degrees, 11 knots. It was a few times below 10 already, and at the moment it looks like it's between 10 and 11 knots all the time. That's copy. Thank you so much for your help. We really do appreciate it. Speed of 93 knots. Anytime. We are happy if we get to let you there. Misschien wil hij dan met tailwind. I just wish we had AR. Oh, sorry. Finally, we have some snow that we can show to the passengers when they are landing. It's right in Innsbruck. Yeah, exactly. Innsbruck Tower, good day, 4 kilo, descent flight level 150, LMAP, information Yankee. 4 kilo, good day, identified. Runway will be 08 for you. Descent 13,000 feet, QNH 1009 to a correction 13,300 feet to Elmem, and you get 1 Zulu straight in, runway 08. High speed would be appreciated. Roger, high speed will be appreciated, descent 13,000 feet on the QNH 1009 and cleared for the RP Zulu, runway 08, 4 kilo. And 4 kilo, we would appreciate after landing if you can give us a report about the ground contact for the IMP Zulu. It's no problem, but we for the planning for later on for the IMP Yankee approaches. So especially from the turning point in the in valley to the airport. Okay, I will, 4 kilo. Thank you very much. Zou die de wind nog even kunnen geven? Is dat 93 Golf and ready to send flight level 130. Hij gaat nu wel als high speed, dat kan hij wel willen. Ja. Kut als je hier, Ja. 4 kilo, what's the wind for runway 08 today? At the moment 090 degrees, 10 maximum 16 knot presently. Roger, thank you. Ja, het is op de baan, dus dat is fijn. Ja, high speed, ja. We moeten gewoon wel op tijd geconfigureerd zijn natuurlijk. Ja. Ik kan nog wel heel even iets harder vliegen. Doe ik even 250. Prima. Hoppa. Ja, VF path again. Check. We de approach checklist. Ja, approach checklist. Approach checklist. Ja, altimeters. Ja, 1009. Dan is hij completed. En even een altitude check. Ja. 19,060 now. Check. Approach checklist completed. What? Ja, hij is oranje omdat we erboven zitten nog. Ja, klopt, ja.
at 9 Flaps, 9,800 feet. Special localizer DMET approach. Descent to altitude 9,800 QNH 1009 and radar vectors for special. Zet zo vast inderdaad, hij gaat natuurlijk automatisch. Ja, flaps 5 ook maar. Check. Ik denk dat we nu wel hard genoeg gaan voor de band. Ja, zeker. Nee, dat is prima zo. Ja. Nou, L-MEM, sorry moet ik zeggen. Goed bezig. Ja, cleared voor die RP Zulu. RP L-MEM 36 buff, dat gaan we zeker halen. De next is ook die hoogte, dus ik haal hem nog even staan. Ik laat hem nog even staan. Check. Ambulance 846 Sierra, goedemorgen Fabian. We hebben nu nog tailwind. Flight level 160, visual time, Breno, anytime approved. Dus dat... Level 160 and visual time. hij gaat zo wel uit de speed. Ja, Zodat hij langzaam gaat. Sorry, servus Julian und Ze servus hebben een Tom. mooie keertje altijd nog. Inderdaad. Ja, gooi de keer er maar uit hoor. Check. Ja. Gaan we dat... 500 feet to level off. Ja, ik zet alvast de nieuwe hoogte erin. En dat is eigenlijk initieel minima, dus 3000 voet. Check, check. Ambulance 846 standing right. Roger. Engine anti-ice. Ja. En zet die iced aan. Tai. Check. Ja. Cabin call has been given, that's nice. Ja, met het steile pad dacht ik opeens, ja, het is misschien toch wel handig om wel wat te gaan configureren. Ja, met 3,7 graden glijpen. Ja. En het weer inderdaad hier dat je 751, dat je naar de 175 knopen zit. 4 kilo Flaps for 10. further to tower, 120.1, bye bye. 120.1, bye, 4 kilo. Tower grade 4 kilo on the RP Zulu, runway 08. 4 kilo, hello, continue the approach, runway 08, wind 080 degrees, 10 knots, maximum 16. Check the approach, runway 08, 4 kilo. Ja, check. Nou, performance-wise is dat alleen maar goed. Check, ja. Ik zet deze even. And Innsbruck Tower, easy 18 Golf X-ray again. Ja, deze heeft nog wel de full extent bij 10, dus daarom please confirm pakt hij the wel RNP makkelijk. Ik wacht nog Zulu heel even met for flaps 08 would be 15. available. Prima. RNP Zulu is available, sir. Can you fly down to the original minimum? How is it looking in the Western Valley for that minima? Yeah, the Zulu itself is not the problem. The minimum west of the airport at the decision point is 3,270 feet above aerodrome elevation. So if you can reach the minimum of the RNP Zulu 08, no problem to get it. Copied, thank you. That wouldn't be good enough for us at the moment, easy 18 Golf X-ray. Okay, but I can tell you that there is just a Transavia starting the RNP Zulu approach from the west, runway 08. Maybe they can give us an update about the visibility and ceiling at the point Whiskey India 751, 752, which should be then around 7,100 for you to get in, is that correct? Absolutely, in that region, yes, easy 18 Golf X-ray. Okay, so either stay on frequency with the second set or call me in 5 minutes. We'll listen out and call you in 5, easy 18 Golf X-ray. Thank you for the information. Ja, prachtig. 4 kilo? Ja, voor ons. Yes, 4 kilo. Yeah, sorry. The Easy was just asking for the situation in the Western Valley. They can fly the RNP Zulu, they are allowed for it, but they do have a higher minimum, which is similar to the RNP Yankee, and it's somewhere in between Whiskey India 751, 752, and they should have ground contact there out of 7,100, and following then in good conditions to the airport. Could you kindly have a look out at 751, 752 if there is a chance for ground contact? Ja,
Yeah, no problem. I will. We're reaching Whiskey India 751 in about 5 miles, and we already now have ground contact. Okay, perfect. That is great. And then I would, of course, be interested after the waypoint if you can follow in visual conditions to the airport. No problem. I will report for kilo. Thanks very much. Nou, hebben ze nu in ieder geval ground contact, Ja. scheelt dan. Dit is wat ze nodig hebben. Ja. Ja, je ziet de vallei helemaal. Ja. Links van ons ook. Ja. Dus dat is voor hen... Kijk, dat ene wolkje, daar kunnen ze wel doorheen. Dat is echt een view, dat is niet heel veel. Daar hangt nog wel iets van sneeuw, net zeg maar turning on to final. Ja. Ja, ik zit dat te kijken naar de Yankee, dan heb je naar het 7100 voor de minima. Dus dat is naar het Best wel hoog. 5200 boven je field elevation. Flaps 15. We doen gewoon rustig verder configureren inderdaad. Check. Ja, ik denk dat het sneeuw is of zo. Dus direct na Whiskey India 752 light snow of zo. Ja. Maar op zich nog wel ground contact. Ja, daarom. Je ziet ook wel van, je moet een beetje naar rechts toe. En, kijk, er is inderdaad wel wat gevallen inderdaad hier al. Aan de boompjes te zien. Ja. Nice. Nou, je kunt even zeggen in ieder geval dat we hier zeker ground contact hebben bij Whiskey India 751. 4 kilo, we're now overhead Whiskey India 751 and we have ground contact. 4 kilo, thank you. Dan eventjes straks kijken of je visual, ja. Ja, kijk, voor ons maakt het niet zoveel uit. Klopt. Servus, Christophorus 1. Christophorus 1, good morning. Good morning, we are ready for departure and load your request direction Ronco Köpfe. Okay, Christoph 1, take off on discretion and proceed initially a bit more in the south, please, via the Wet Valley and then in direction to the Rankerköpfel. Reason is a 737 area Telfs coming in on the approach via Oberbarfuß Kemmerton for 08. Let's take off, we'll stay well in this, Christoph. Danke, and QNH 1009. Klein beetje light snow inderdaad, ja. Voor mij zie ik de Ja. baan al liggen al. Ja, zie jij de baan? Ik zie hem nog niet. Ja, ik weet ongeveer waar je moet kijken, maar... 4 kilo, 080 degrees, 10 knots, runway 08, you're clear to land. Clear to land, runway 08, 4 kilo. And for your TCAS, there is a rescue helicopter just taking off south of the airport and he will fly in direction southwest, all the time south of the RMP track. But maybe you get him on TCAS. Roger, thank you for the info. Ja, kijk, hier zie je natuurlijk... Ja, Kijk, die Easy die natuurlijk straks hier naar binnen gaat, heeft natuurlijk wel ground contact, maar verder heb je weinig reference. 7100, ja, dan zou je natuurlijk denken, dan moet je de baan al zien. Ja. Misschien moeten we even melden dat er hier wel een soort van haze hangt of zo. Ja. Nog een cloud. Ja. 4 kilo, we're now 5,000 feet. I think we're in a little bit of snow or haze or something like that. So at the moment we cannot see the runway at the moment. Okay, thanks. Yeah, that's what I thought. That there is some snow in between. Yeah, thanks a lot. No problem. Flaps 25. Ik zet deze snel op 9. Easy 18, contact rate. 2500. Helikopter op TCAS. Easy 18, contact free. Are you still on my frequency? Check, sorry? Ik zei 2500 was checked.
and flaps 40. With the landing checklist. And start switches. Continuous. Speed brake. Is armed. Landing gear. Down. Flaps. 40 green lights. Landing checklist. Runway inside. Check. Vielen Dank. Runway. Ja, check. 1000. Check. Ga ik manueel. Check. Succes. Er is nog best wel wat gevallen hier hoor. Ja, best wel hè. Drie wits. Traffic. 1000. Check. Traffic is noted, not in sights. Ah, ik zie hem. Ja. Ja, je hebt hem. Ja. Mooi. 1000. Checked again. Kun jij de heading bug meenemen? Jazeker. Approaching minimums. Check. Minimums. Check. Zero 80 degrees 7 knots. Check. Mooi head. Nou, dit is wel mooi. Ja, dat is prachtig. Speed slightly high, correcting. Check. Bird. Ja. Stabilize. 500. Check. Easy 18 Golf X-ray, Innsbruck Tower. Blijf zakken. 2 wit, 2 rood. Correcting speed and altitudes. Check. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Speed brake up. And second detents. Reverse is normal. Oh, nou, ik zet hem eraf hoor. Check. Nou, brake disarmed. 16 knots. Netjes gedaan. Ja, dank je. Nou, de first ride hè. Ja, check. 4 kilo, thanks again for the perfect report and via taxiway Bravo, talk to you later. Roger, no problem. 5 Bravo, 4 kilo. Ja, moeten we nog melden dat we denken dat het wel lastig wordt voor ze? Ja. Op final? Ja, het is natuurlijk wel... Ja, op wat wij nu zien hè. Ja. En op zich dat buitje blijft, ik weet niet in hoeverre... Innsbruck Tower, very good day nog ver weg is. Ik weet niet... Nee, precies. Zit er een holding misschien of zo? Speedbird 9-3 Golf, hello. The wind at the moment 080 degrees, 9 knots. Runway 26, you're clear to land. And if you like, you can always break off for the visual approach, circling to runway 08. Clear to land, runway 26, Roger, we'll let you know, Speedbird 93 Golf. Oké, dat is ook wel leuk. Speedbird 93 Golf, has there been a trend in the wind at all? Sorry, what was that about the wind? Yes sir, it's 080 at 9 now, but has there been a trend? No, it's what it was the last 30 minutes, in between 8 and 10 maximum, maybe 50-50. once a short while for 11, but at the moment it's steady, maximum 10 knots, it's 8 knots now. Roger, Speedbird 93 Je ziet Golf. wel daar een buitje, dus ja, het is... Want in principe als ik het zo zou denken, we hadden wel ground contact op de minima, maar daarna heb je eigenlijk de baan. Ja, weet je wel, ja voor een ons paar is keer het niet was, gezien, maar als zij op 7000 de baan moet zien, jij zei ik zag hem, dus jij wist, je wist ook waar je Ja. moest kijken natuurlijk. Ik denk dat die gasten, ja, dat is... En we hebben gelukkig aangegeven dat we na het, op wat is het, 5000 voet, dat we dan geen baan meer zagen. Ja, ja precies. En light snow, dus ik denk dat hij daarmee dan wel... Marshaller inside. Check. Taxi gaat uit. Check. Terrain radar off. Speedbird 93 Golf, wind check. 080 degrees, 8 knots. 008, thank you, Speedbird 93 Golf. We'll go for a straight in. Of course, thanks, and to confirm clear to land 26. Clear to land 26, Speedbird 93 Golf. Ah, oké, nou mooi.
Park brake set. Cruise house lights. Op de bussen. Ik weet niet hoe lang we nog taxi waren. Oh nee, nog niet met reports. Even München eruit draaien. Even kijken, dat staan 50, 53. Moet nog even 1 minuutje wachten, denk ik. Christopher. On final in Oberpfaff. Danke, bis gleich. Die traffic, ja, ik schrok er wel van. Ik wist het natuurlijk wel, maar het leidt toch heel even af altijd. Ja. 3, 2, 1. Ik vind het wel mooi. Ja, toch. Joe. Alright, slappers is aan. Hartstikke mooi, komt-ie. Joe. Lekker. Lekker.